Villa Wiekerveld. In 1879 gebouwd aan de Wiekerbrugstraat. Vanuit de villa een prachtig zicht op deze statige laan richting de Sint-Servaasbrug en het centrum van Maastricht. Vanuit de stad gezien was deze villa van de familie Regout dé blikvanger van de stad. Totdat precies daartussen het station van Maastricht gebouwd werd, waardoor de villa verscholen achter het station kwam te liggen. Lullig. Tussen 1853 en 1865 werd Maastricht aangesloten op het spoornet. Eerst vanuit Aken, toen vanuit Hasselt, daarna vanuit Luik en tenslotte vanuit Breda. Bij iedere spoorlijn werd een nieuw station gebouwd. Mede omdat de spoorlijnen allemaal eigen eigenaren hadden. Vanaf 1898 werden alle lijnen eigendom van de staat. In 1913 werd het huidige station gebouwd. Tja, precies dus op de plek tussen de villa en die mooie laan. Het is het laatste grote stationsgebouw dat door architect George Willem van Heukelom werd ontworpen. Eerder had hij voor de spoorwegen onder andere de stations van Geldrop, Heeze, Weert, Eindhoven en Hengelo ontworpen. En de Inktpot in Utrecht, het huidige hoofdkantoor van ProRail. Van Heukelom werd geïnspireerd door architect Berlage, wat aan het stationsgebouw van Maastricht goed te zien is door het gebruik van robuuste materialen als baksteen en natuursteen en door de geometrische vormen en strakke lijnen van het gebouw. Typerend is ook een monumentaal en toch functioneel ontwerp. Het stationsgebouw is een langgerekt geheel waarin alle belangrijke ruimtes gevestigd konden worden. En bij een grensstation zijn dat er nogal wat. Als je door de hoofdingang komt, voel je direct de allure van reizen per spoor van weleer. De prachtige hal is nog voorzien van glas in lood en van hieruit kon je kiezen waar je naartoe moest. In de rechtervleugel van het station kon je naar de ruimtes voor de bagage en de goederen. Als je naar links ging, kon je naar de wachtkamers en de stationsrestauraties. Voor in het station zat de visitatiezaal voor de douane. Tegenwoordig zit hier een fastfoodketen. Helemaal rechts zaten kantoren voor de spoorwegmedewerkers en aan de spoorzijde nog een kleine wachtkamer voor krankzinnigen. Soms zou je die nog steeds wel willen. Overigens is Maastricht het eerste station waarbij de perronkappen van gewapend beton zijn. Weet je dat ook weer? Oh ja, en er was een speelkamer zodat het personeel met treintjes kon spelen. Het Seinhuis in Maastricht, ook wel bekend als Post T, is een belangrijk architectonisch monument ontworpen door Siebold van Ravestein. Dit seinhuis werd in 1933 in gebruik genomen en was het eerste seinhuis in Maastricht met een elektrisch seintoestel. Voorheen werden handmatige systemen gebruikt, maar met de komst van Post T werden deze vervangen door moderne panelen met drukknoppen. Het gebouw, gelegen aan het noordelijke uiteinde van het hoofdperron, bood daarmee een veel efficiëntere manier om het treinverkeer te reguleren. Architectonisch gezien is het Seinhuis in Maastricht bijzonder vanwege de innovatieve constructie. Het bestaat uit 2 rollen betonkolommen waarin een verwarmingsketel en een hijsinstallatie zijn ondergebracht. Deze kolommen ondersteunen een betonnen bak met een zware elektrische installatie. Het opvallende W-vormige dak wordt ondersteund door een betonnen juk, wat ervoor zorgt dat er vanuit de glazen bovenruimte vrij uitzicht is op de spoorlijnen, zonder dat er kolommen in de weg staan. Dit ontwerp kenmerkt de functionele maar esthetische verantwoorde benadering van Van Ravestein, die meerdere seinhuizen ontwierp, waarvan dit het enige nog bestaande voorbeeld is. Het seinhuis was in gebruik tot 1985 en werd datzelfde jaar aangewezen als Rijksmonument, mede door zijn unieke architectuur en historische waarde. In 2003 is het seinhuis volledig gerestaureerd om het te behouden voor toekomstige generaties. Tot voor kort werden de grensoverschrijdende treindiensten door de Belgische spoorwegen, de NMBS, verzorgd. Maar dit is tegenwoordig overgenomen door Arriva, die ook treindiensten richting Kerkrade, Roermond en Aken al enige tijd verzorgt.
Dankzij de spoorverbinding kon Maastricht zich ontwikkelen als een belangrijk handelscentrum in de regio, wat bijdroeg aan de groei van de stad en de integratie van Limburg in Nederland. Het station diende als een toegangspoort voor zowel handelaren als bezoekers, wat leidde tot een toename van economische activiteiten in de stad en haar omgeving. Waar men vroeger via de hoofdingang het station betrad en vervolgens via de stationshal de keuze maakte wat men ging doen, is dit in de loop van de tijd veranderd. Door de groei van reizigers en het verminderde nut van het stationsgebouw gebruiken de meeste mensen de uitgang via het perron aan de noordzijde. Het stationsgebouw is weliswaar nog steeds open, maar de stationshal is vaak leeg. De toekomstplannen voor station Maastricht richten zich op het verder versterken van de rol van het station als internationaal knooppunt. ProRail, de gemeente Maastricht en de provincie Limburg werken samen aan een masterplan dat beoogt het station beter te integreren in de stedelijke omgeving. Dit omvat onder meer de ontwikkeling van nieuwe fiets- en voetgangersverbindingen om de toegankelijkheid te verbeteren en de barrièrewerking van het spoor te verminderen. Er wordt ook gekeken naar uitbreiding van de internationale treinverbindingen, met name richting België en Duitsland, om zo de positie van Maastricht als een cruciale schakel in het Europese spoorwegnetwerk verder te versterken. Daarnaast zijn er plannen om de stationsomgeving verder te ontwikkelen met nieuwe winkels, horeca en kantoorruimtes, wat moet bijdragen aan een levendigere en economisch sterke stationswijk. Over welk station zou jij een reportage willen zien? Laat het weten in de reacties. Dan gaan wij daar de verhalen van opzoeken. Ondertussen kunnen jullie de komende weken verder kijken naar Laura's Legendes op dit kanaal.